Zo had de 28-jarige widowvrouw Nelly Tettero verpleegkundestudent Anne van Elp 3 weken in een huis hoorn. Daar is ze bot van opknapt. Ik zat in een dip. Ja? Ja, de kinderen wonen ver weg. Het contact met de kleinkinderen en de kinderen is geweldig. Maar je bent toch, ik zit hier alleen. En dan is het zo lekker met jeugd om je heen en we gaan nog wat gezelligs doen. En bij elkaar Sinterklaas vieren jullie. Dus ja, echt, ik ben er heel erg van opgeknapt. 20 jaar jonger. 20 jaar jonger? Ja. Waar ik het meest aan moest wennen was dat ik toch niet in mijn eigen omgeving was. Dat je toch bij iemand anders bent en altijd rekening moet houden met elkaar. Heb je genoeg privacy, vind je? Ik heb een eigen kamer, maar ja, er staat geen tv of een bureautje. Dus ja, helemaal terugtrekken kan je niet. Maar nou ja, af en toe ga ik naar huis en dan heb ik wel gewoon privacy. Dus jullie moeten gezamenlijk tv kijken? Nou ja, moeten, maar... Ja, maar dat vinden we niet zo erg, want we kijken wel een beetje hetzelfde programma's. Desiree Welles, ex-student verpleegkunde, had 3 weken bij de 26-jarige Jelle Dijkstra in huis west. Dat had ze beide goed voldienen, alweer het even wennen. Je komt toch bij een vreemde in een huis, dus dat is even wat oudtasten van ja, hoe is de orde en klikt het eigenlijk wel. Maar eigenlijk ging het hartstikke best en eigenlijk hebben we de eerste weken veel afspraken maken van nou ja, Jong en nou dit, dan ging ik even naar huis en zodat ik leuk bloed. In het begin heb ik met mijn zwieren nooit wat hand. Shit, wat vreemds nou. Ik bedoel, het is net alledaags. Nee, jij staat maar in je nuit van huis. Nou ja, ik dat. Maar dan was ook hier dat. Maar echt weer, het is helemaal 100% mijn van. Jo, het is de laatste dag. Morgen binnen de ouderen weer alleenig. Ja, dat moet er wel aan wennen hoor. Je weet dat het een proef is voor wat weken. En ik probeer wel flink te zijn. De proef liep het slagen. Er wordt nou besjoen of er een vervolg mogelijk is voor 3 of 6 maanden.